Welkom bij deze introductievideo van de Final Cartridge 301%. Deze video is beschikbaar in het Nederlands, Engels, Duits en Italiaans. En dat is allemaal handwerk, gebruik geen kunstmatige intelligentie. Als u liever een van de andere talen hoort, dan vindt u de links in beeld en onder deze video. Als u liever via ondertiteling kijkt, dan heeft de Nederlandstalige video de meeste ondertitels. Deze video demonstreert de nieuwe firmware Final Cartridge 301% voor de Commodore 64. Maar laten we eerst even uiteenzetten wat de Final Cartridge 301% is. Final Cartridge 3 was een populaire cartridge voor de Commodore 64 en voegde heel veel functies toe aan het besturingssysteem die het werken met de Commodore 64 aanzienlijk praktischer en krachtiger maakte. De Final Cartridge 3 was een stuk hardware en de belangrijkste taak van die hardware was het leveren van de firmware aan de computer op een manier dat de computer die kon gebruiken zonder geheugen te gebruiken en het voorzien van de freeze-functie. En de Final Cartridge 301% bestaat uit zowel nieuwe hardware als nieuwe firmware. Deze video gaat over de firmware, maar zowel de firmware als de hardware zijn verbeterde versies van de originele hardware, dus niet noodzakelijk een kloon. De hardware is vanaf de grond aan opnieuw opgebouwd, waarbij verbeteringen zijn uitgevoerd. En ook de firmware is ontwikkeld vanuit gereconstrueerde broncode, waaraan op fundamentele wijze verbeteringen zijn aangebracht. Dus niet zo dat er een paar hacks in de firmware zijn aangebracht, maar er is daadwerkelijk aan de firmware verbeterd. Ik ontwikkel de Final Cartridge 301% voornamelijk uit ideële motieven. Als je de Final Cartridge 301% hardware koopt, dan betaal je een kleine vergoeding voor de hardware. Maar anderszins is dit project gewoon vrij beschikbaar en je kan de firmware zonder de hardware gebruiken. Je kan een emulator gebruiken met een 1541 Ultimate, met je eigen kloon van een Final Cartridge. Daar is geen enkele beperking voor. En de reden dat ik dit ontwikkel is vooral omdat de Final Cartridge 3 nog altijd een heel belangrijk hulpmiddel is in het gebruik van een Commodore 64 in de 21ste eeuw. En op de computer nog zoveel gebruikt wordt, loont het ook om de cartridge verder te ontwikkelen. De firmware is beschikbaar voor iedereen in de Commodore 64 gemeenschap en wordt als open source verder ontwikkeld op GitHub. Laten we beginnen met de demonstratie. Als u de computer met de Final Cartridge 301% inschakelt, dan is het enige wat u wellicht zal opvallen dat de computer in Basic start. Nou, de desktop van de Final Cartridge die had een bepaalde visie. En om die reden vind ik het heel begrijpelijk dat de Final Cartridge in de desktop startte. Maar in de praktijk was het altijd zo dat degene die de Final Cartridge 3 gebruikte, die moest runstop indrukken tijdens het inschakelen van de computer. Dat is niet handig en daarom hebben we toch gekozen om Basic te gebruiken. Voor de rest zult u wellicht denken dat er niet zoveel is veranderd. Ik bedoel, de functietoetsen werken zoals u gewend bent. U kunt directory opvragen. U kunt met de 5 een programma laden via de fastloader. En dat werkt zoals u gewend bent. Maar toch is hier al iets veranderd. Want de fastloader van de Final Cartridge 3 die werkte niet zo goed samen met de 1571. En dat is een probleem dat is opgelost. En dat werkt nu wel. En dat is typisch de filosofie achter de Final Cartridge 301%. Wij houden de Final Cartridge 3 grotendeels zoals die is. En we verbeteren hem op subtiele wijze. Dat betekent bijvoorbeeld ook dat de basic omgeving
u kunt nog steeds scrollen in Basic en u kunt een Basic programma starten. En ook hier geldt een kleine verbetering, want oorspronkelijk werd Basic een stuk trager als de Final cartridge was ingeprikt. En alhoewel er nog steeds enig effect is, dus het is nog steeds iets trager, is dat verschil dusdanig verkleind dat er geen groot verschil meer in rekenkracht is. En dat betekent dat Basic programma's gewoon goed te gebruiken zijn, zoals ze ook zonder Final cartridge goed te gebruiken zijn. De desktop is in ieder geval historisch wel een belangrijk onderdeel van de Final cartridge. Dus om de desktop zo makkelijk mogelijk toegankelijk te houden, is het nu zo dat zodra u de desktop intoetst, dat u onmiddellijk in de desktop komt en dat niet eerst meer hoeft te bevestigen. Nu was die melding daar oorspronkelijk omdat de desktop het geheugen wist. En u zou een programma in het geheugen kunnen hebben. Nou, om dat doel te compenseren heb ik gezorgd dat als er wel een programma in het geheugen is, dat de oude melding gewoon verschijnt en u eerst moet bevestigen, zodat er op dit punt niets verloren is. Als je op de vriesknop drukte, dan was het zo dat het even kon duren voordat de vriezer op het scherm verscheen. Nou, dat is nu een heel stuk sneller. Kijk, hop, en de vriezer staat onmiddellijk op het scherm. Final Cartridge 3 heeft een hele krachtige monitor en ook die is onder handen genomen. Allereerst maakt de monitor nu gebruik van dezelfde screen editor code als Basic. Dus dat betekent dezelfde code voor bijvoorbeeld scrollen, maar ook het toetsenbord. En dat betekent dat hotkeys die wel in Basic werkten, maar niet in de monitor, bijvoorbeeld Ctrl Home om onderaan het scherm te komen, die werken nu ook in de monitor. En je kunt bijvoorbeeld ook Ctrl Return doen om een schermfoto te maken. Dat betekent dat ook de monitor ook functietoetsen heeft. Dus als je bijvoorbeeld op F7 drukt, dan zal de directory verschijnen. En op F1 heb ik een registertub geplaatst. Dus er zijn wat veel voorkomende taken die onder een functietoets zitten. Als je een Commodore 128 hebt, dan was een hele nuttige functie van de Final Cartridge dat het numeriek toetsenbord van de Commodore 128 in Basic kan werken. Maar ja, als het alleen maar in Basic werkte en niet in de monitor, allemaal niet zo consistent. En dat zorgt ervoor dat je die functie ook niet zoveel gebruikt. Behalve dan ook het feit dat het in de handleiding niet eens heel duidelijk vermeld stond dat dit werkte. Maar omdat de monitor nu dezelfde screen editor als Basic gebruikt, werkt dit ook gewoon in de monitor. Een andere verbetering aan de monitor is het ondersteunen van ongedocumenteerde opcoders. Dus het is nu bijvoorbeeld mogelijk om iets als dit te doen. Nou, een andere verbetering is betere foutafhandeling. In het verleden was het bijvoorbeeld mogelijk om dit te doen. En dan maakte de monitor een bepaald getal van. Als de cursor op de volgende regel verschijnt, dat is de manier van de monitor om aan te geven dat hij iets niet accepteert. Dus hier staat nog gewoon de oude instructie. Als de monitor iets wel accepteert, dan zal hij de geassembleerde code laten zien. In elk geval, dus de foutafhandeling is verbeterd en u komt niet zomaar meer weg met rare tekens. Als je je ooit hebt afgevraagd waarom je geen decimale getallen in de monitor kan gebruiken, er zijn er computers voor om getallen te converteren. Nou, dat kan nu gewoon. Een ander aspect van de verbeterde monitor is dat het nu mogelijk is om, als u een Commodore 128 heeft, het VDC-geheugen te bekijken. De Final Cartridge 3 monitor had het concept van banken. We zitten nu in bank 7. Met OV komt u in de VDC-bank. Dat wordt hier aangegeven met VD en in deze bank kan het VDC-geheugen bekeken worden.
Nou, de karakterset in het reuggeheugen die zit op adres 2000. Kijk hoor. Nee, dat gaat niet werken, want de Commodore 128. Oh, dat werkt wel. Kijk eens aan. Ja, de Commodore 128 karakterset in het reuggeheugen. Die kan zo gewoon bekeken worden. Nou, als je weer terug wilt naar het hoofdgeheugen van de computer, dan is dat met en dan zitten we weer in het geheugen van de computer. Dus we bevinden weer op we vullen hier geen tekens meer, wel andere tekens van de desktop restant, maar geen reuggeheugen meer. Nou, als u een reu in een computer heeft, dan is het ook mogelijk om het reuggeheugen te bekijken. Het gaat met het OR-commando en de reu kan groter dan 64 kilobyte zijn, dus is het nodig om het bank te specificeren. Bijvoorbeeld met 00 bekijkt u de eerste 64 kilobyte van de reu en dan is het zo, worden de gegevens uit de reu gelezen. Een fundamenteel verschil van hoe de Commodore 64 tegenwoordig gebruikt wordt in vergelijking met hoe die in de jaren 80 gebruikt werd, is dat we tegenwoordig veel meer seriële apparaten op een Commodore 64 hebben. In de jaren 80 was een 1541 floppy drive al luxe, maar tegenwoordig hebben we vaak een klassieke 1541 en we hebben misschien een SD2IC of een 1541 Ultimate of een virtuele serieel apparaat. Wat betekent dat 2, 3 of 4 seriële apparaten niet ongewoon is. De Final Cartridge 3 was een tijd al enigszins vooruit doordat de device 9 ondersteund werd en je makkelijk naar device 9 kon schakelen. Maar het was niet mogelijk om naar device 10 te schakelen en dat is nu wel mogelijk. En iets anders was dat als een backup gemaakt werd, dat die backup die moest altijd op device 8 gemaakt worden. We zullen even een backup gaan maken. In device 8, daar had u vaak de originele disketten en dan was het vaak erg onhandig dat de backup ook op device 8 moest plaatsvinden, omdat er nog helemaal geen ruimte was. Nou, als we nu naar de vriezer gaan om een backup te maken, dan ziet u dat waar de Final Cartridge 3 oorspronkelijk de keus bood tussen een langzame en een snelle backup, u nu moet kiezen tussen tape of een serial device. En die oorspronkelijke keuze tussen langzaam en snel, die had helemaal geen effect. Een tape backup die werd altijd in turbotape formaat opgeslagen en een disk backup die werd altijd met langzame kernelcalls weggeschreven en met een ingebouwde fastloader geladen. Dus of je nou langzaam of snel koos, dat had geen effect. Dus in plaats daarvan bied ik de keuze tussen een device en als u nu bijvoorbeeld de disk 9 kiest, dan zal de backup op device 9 opgeslagen worden. Nou, het duurt even voordat de backup gemaakt is. Want dit gaat met langzame kernel aanroepen. En hier komt u nog steeds in de desktop terecht, dat is onveranderd. En de backup is gemaakt, maar zoals u, even kijken, nee, we zijn op device 8, dus ik moet naar device 9 schakelen. Hier is de backup. Nou was het oorspronkelijk zo dat niet alleen kon u de backup niet op een ander device dan 8 maken, maar die backup kon ook alleen maar van device 8 geladen worden. Dat is nu verbeterd, dus de backup zal nu zonder problemen van elk willekeurig device geladen worden met de bekende fastloader die er nog steeds aanwezig is.
Een aspect waar de Final Cartridge 3 ten opzichte van met name de Action Replay cartridges vaak kritiek op krijgt, is het feit dat als je vanuit de freezer naar de monitor gaat, dan is het niet meer mogelijk om het programma dat bevroren is verder te zetten. Dat heeft een heel duidelijke reden. De Action Replay heeft geheugen aan boord en daarmee kan de freezer van de Action Replay veel makkelijker tijdelijk geheugen creëren om te werken. Dat kan de Final Cartridge 3, zodat op het moment dat je naar de monitor ging, dan was er gewoon simpelweg te veel geheugen gebruikt voor de monitor andere delen van het scherm. Om nog terug te kunnen keren. En dat had tot effect dat bepaalde dingen zoals pokes en dat soort dingen met de Final Cartridge die gewoon niet mogelijk is. Nou, dat hardware aspect aan de Final Cartridge 3 heb ik niet veranderd, maar deze functie ben ik wel aan tegemoet gekomen, want als u een Commodore 128 of een REU heeft, dan is het nu mogelijk om terug te keren uit de monitor. En een REU komt er in praktijk op neer dat u een 1591 Ultimate mogelijk heeft, want uw cartridge poort is anders bezet. Met een 1591 Ultimate is het mogelijk om de REU via het menu in te schakelen. Als u dan naar de monitor gaat, dan ziet u dat de monitor niet met een C maar een V opent. In dit geval omdat ik een Commodore 28 gebruikt en de VDC geheugen is gebruikt om geheugen te backuppen. En het is nu mogelijk om het geheugen van het lopende spel te inspecteren. Volgens mij zit de code van het spel wat hoger in het geheugen. Niet echt volgens mij. Even kijken hoor. Niet echt. Het zijn zo. Maar ik kan nu het geheugen van het spel bekijken en manipuleren. En ik kan natuurlijk de sprite monitor gebruiken om ik zou het geheugen van het spel kunnen gebruiken om sprites te zoeken. Ik zou delen van het geheugen kunnen opslaan. Dus waar de Action Replay een aparte save functie heeft, kan dat hier nu gewoon vanuit de monitor. Nog even terug naar het weergave van de registers. De bank wordt nu F5 gegeven. Dat betekent dat het bevroren geheugen weergegeven wordt. In tegenstelling tot de Action Replay kan je ook naar het werkelijke geheugen schakelen. Nu wordt het werkelijke geheugen bekeken, dus het geheugen van de computer zoals hij nu is. Dat heeft met name aan het begin van het geheugen heeft dat effect. Bijvoorbeeld hier zult u nu de standaard kernel vectoren zien in plaats van die van het spel. En als u de bevroren toestand van het geheugen wilt zien, dan zo. En nu zien we weer de vectoren zoals het spel die in gebruik had. Zoals gezegd, omdat het geheugen nu gebackupt is het mogelijk om terug te keren naar de monitor. En het is mogelijk om het spel verder te zetten. Daarmee is voor degene die geen REU of geen VDC heeft er nog steeds een verschil tussen de Action Replay en de Final Cartridge 3. Maar op het moment dat ik een cartridge bouw waar zowel de Final Cartridge 3 als een REU op zitten, zal deze kwestie definitief de wereld uit zijn. Laten we het eens hebben over het gebruik van een 1581 floppy drive met de Final Cartridge 3. Veel mensen vragen mij om compatibiliteit met de 1581. En helaas is het slechte nieuws dat de fastloader de 1581 nog steeds niet ondersteunt. Maar het is wel het een en ander veranderd. Laten we om te beginnen even demonstreren hoe een 1581 gebruikt wordt. Ik heb nu een 1581 op device 9.
En dan kunnen we niet de fastloader gebruiken, maar we kunnen bijvoorbeeld wel secundair adres 2 gebruiken. Dat was altijd al ondersteund met de Final Cartridge 3. En dan kan het programma gewoon geladen worden en je kunt Jiffy DOS gebruiken om daar meer snel uit te halen dan standaard met Commodore DOS het geval is. Wat je ook kan doen is een 1581 aansluiten op device 10 of 11. Op device 10 of 11 is geen fastloader actief en is dus geen verplichting om het secundair adres 2 te gebruiken om alsnog te kunnen laden. Laden zal dan wel niet met de fastloader gebeuren. Dus in beginsel is een 1581 te gebruiken. Er is ook wel het een en ander ten goede veranderd. Wat bijvoorbeeld nu ondersteund wordt, is dat bijvoorbeeld het sorteren van directories, dat werkte totaal niet met de 1581, maar het is nu mogelijk om gewoon het gesorteerde directory te sorteren. Bijvoorbeeld we zetten deze omhoog, helemaal bovenaan hoeft ook weer niet, hier kunnen wegschrijven. En dan wordt de 1581 gewoon herkend en de directory correct weggeschreven. Nou even, ik bedoel, u ziet al de directory in de juiste volgorde, maar om nog even helemaal te bewijzen zal ik het ook even vanuit Basic laten zien dat de directory daadwerkelijk van volgorde is veranderd. En dat kan ook weer terug veranderd worden. Zo, ga ik terug veranderen. Ja, nu is het terug veranderd. Wat ook kan is formateren. Ik heb nu even een diskette ingestoken die gewist mag worden. Die is al leeg, maar in beginsel is het nu mogelijk om op formateren te drukken. En dat is niet sneller dan een standaard formatering, want een 1581 formateert al lekker snel. Maar op deze manier kan een diskette ook geformateerd worden. Op die manier is in elk geval de desktop volledig functioneel met een 1581. Nou, hoe zit het nu met de fastloader? Waarom ondersteunt hij de 1581 nog steeds niet? Nou, ik zou het heel graag willen. De firmware heeft op dit moment een grootte van 64 kilobyte. En daarin is simpelweg geen ruimte om de fastloader te porteren naar de 1581. Op het moment dat de firmware vergroot wordt naar 256 kilobyte, wat in de volgende versie zal gebeuren, zal er wel ruimte zijn om de fastloader te porteren. Als je een SD2 ISC hebt, dan wordt het nog extra leuk. Dan ga ik het even laten zien. Nou, ik kan dus met D81 images werken, wat eerst lastig was. Dan kan ik bijvoorbeeld naar de desktop gaan. En nu kan ik, nou, ik kan ook bijvoorbeeld gaan sorteren, wat nu mogelijk is. Dus laat ik dit eens even onderaan zetten. En deze daaronder. Er een lijntje tussen zetten. Zo. Terugschrijven op SD2 ISC, dat gaat ook gewoon goed. Dus direct maar even opnieuw lezen. Juist. Zo. Het leuke van de SD2 ISC is dat de fastloader gewoon de SD2 ISC pakken. Maar de fastloader die werkt gewoon en omdat die nog sneller is dan voorheen, schiet dit gewoon over het scherm heen. En nu wachten we al op het opstarten van het spel, maar als het al niet meer aan het laden was. Maar een leuke functie die
ook is toegevoegd, voor als je een SD2 ISC hebt, is dat je een image kan maken. Als u een SD2 ISC de Final Cartridge 3 heeft voor mensen met een 1541 floppy drive een handige snelformateerfunctie. Die functie heeft op een SD2 ISC natuurlijk niet zoveel zin. Want formateren van een image gaat in een oogwenk. Maar wat op een SD2 ISC minder handig is het aanmaken van een nieuwe image. En als u een SD2 ISC heeft, dan zal u met veel interesse kijken naar de mogelijkheid om direct een image aan te maken. Ik kan u bijvoorbeeld pruimpje.dn70 of zo, hoppatee PR. En als ik dit doe, dan duurt het een paar seconden. En dan is er een nieuwe image aangemaakt. En die is direct voor je gemount. Nou, kun je ook natuurlijk weer eenvoudig unmounten. En uiteraard kan dat ook vanuit de desktop. En hopsakee. Ja, en dan zijn we er doorheen. Ik hoop dat u veel aan de nieuwe functionaliteit heeft. Dat het de Final Cartridge 3 een nieuw leven geeft. En dat het u helpt uw Commodore 64 beter te gebruiken.